En er zal zeker nog wel enkele toelezers bij komen, want elk jaar is er een behoorlijke grote bezetting, namelijk 60, 70 maanden of wat meer, dit waar de weersomstandigheden zijn. De weersomstandigheden zijn de laatste jaren niet zo best geweest, dus dan stellen we dat regel een keer uit. Maar dit keer hopen we toch op 6 maart toch wel te kunnen starten. En dan maken we ervan, dan gaan we zeker naar Boerbiet toe. Een klein rondje erbij en dan gaan we zeker weer naar de knaaivereniging. Zo hard nog weer bekend voor de naast. Even mij dan. Ah, dat kan ik al, dat kan ik goed. En de 10 man zit op de man in hier, 10. En drie word je geweest. Kom je een beetje op school zitten, lig je op school, word je wakker, begin iedereen te doen, 10 tegen na, kom je slaap. Dus dat is heel goed. Maar dat is een hele opzet van de dingen. En dan wil ik nog helemaal terugkomen op T3. Daar wordt niet gezegd dat de T3 opgericht is, dat ben ik dan in dit geval. Weer vermoeidheid, ouderdom, snap wel kloppen. Maar ik ben er wel blij met dat de T3 zo enorm anders is geworden. En ik hoop ook één ding dat dit jaar heel graag verlaatst. Het tweede deel van het seizoen niet veel wat kunnen maken. De omstandigheden waren door een zoon. Vind ik jammer. Maar ik had een mooie gang met T3 en de T3 is er wel goed om door te rijden, ook wel heel